Hallo allemaal, hartelijk welkom bij weer een video over laser graveren, over de Ortho Laser Master 2 15 watt. Wat gaan we vandaag doen? Vandaag ga ik nog eens een keer een video opnieuw laten zien, omdat ik denk dat ik de vorige keer niet uitgebreid genoeg ben geweest daarover. Over het maken van een LED base, oftewel een basis waar LED-verlichting in zit, waar je een acrylplaat in kunt doen. Een doorzichtige acrylplaat. En die acrylplaat die kun je voorzien van een afbeelding. En daarmee creëer je prachtige lichteffecten. Nou heb ik verschillende soorten van die LED-basissen. Ik zal er eens even een bijpakken. Dat is degene die ik vandaag ga gebruiken. Oh, degene die ik vandaag ga gebruiken, die komen simpelweg van AliExpress. Ik heb wat fraaier, alleen die zijn eenkleurig en deze zijn meerkleurig. En dat is waarom ik deze ga gebruiken. Deze kunnen gebruikt worden op batterijen, maar ook met een USB-kabel. En dus met een powerbank. Wat belangrijk is, is de breedte van de sleuf waarin het acryl terechtkomt. Die is, ik dacht iets van 7 centimeter. Ik maak hem 6,5. En wat belangrijk is, is de dikte. En dat is 4 millimeter. Deze LED-basisjes kun je in grote hoeveelheden bestellen bij AliExpress, kost niet heel veel. Daardoor zijn ze interessant om te gebruiken voor dit soort projecten. De afbeelding, dat ga ik zo meteen laten zien, die gaan we downloaden op de website amede.com. Daar staan heel veel al kant-en-klaar modellen die voor die LED-basis gemaakt zijn. Ik ga gebruik maken van acrylplaten die ik besteld heb in Oost-Nederland. Bijna een half jaar geleden, denk ik, misschien wel langer. In Oost-Nederland besteld heb ik 4 mm dik, 15 bij 20. Die waren niet al te duur. Maar die moeten wel op maat gezaagd gaan worden. En dat ga ik zo meteen doen. Want we hebben die sleuf van die 7 centimeter, van die breedte. Nee? Dus daar moet ik uiteindelijk wel voor zorgen dat dat goed gaat werken. Daarnaast is de techniek die we gaan gebruiken, gaan we ook zien. Dat is die van een metalen plaat die met grijze primer bespoten wordt. Daarop wordt straks de acrylplaat gelegd en dat wordt dan gelaserd, zeg maar. Doordat ook in dit geval het natuurlijk mooier is als het gelaserde aan de achterzijde zit. Om die reden kunnen we gewoon in normale vorm laseren, dus hoeft niet gespiegeld te laseren. Dat is niet nodig. We gaan beginnen met het procedé. Ik ga laten zien hoe we op Amede dat bestand gaan downloaden en hoe we dat kunnen verwerken in Lightburn. Veel plezier alvast. Zo, we gaan dus de afbeelding downloaden bij amede.com. Even laten zien, hier linksbovenin, hier staat het adres www.amede.com. Gratis website, reclame al over, maar dat is logisch, het is een gratis website. En in totaal meer dan 1330 pagina's met meerdere files voor laser- en CNC-freesmachines. In dit geval kunnen we in het zoekvenster bijvoorbeeld iets met LED gaan zoeken. Dat zou bijvoorbeeld al een optie zijn. Kijk, en dan zie je dus allerlei objecten die tevoorschijn komen die gemaakt kunnen worden met zo'n LED-basis. Dit zijn dan de acrylplaatjes waar het om gaat. Wat ik ga doen, ik ga daarvan downloaden deze Jeep hier, de 3D Illusion LED Lamp Jeep Gladiator. Die kun je downloaden. Altijd even reclame wegdrukken door close of door het kruisje rechtsbovenin. En dan krijgen we de downloadpagina van dit object. En als je nou naar beneden scrolt, dan zie je hier, ik ben geen robot. En op dat moment gaat hij hier de downloadlink maken voor het bestand. Wat van belang is, is dat in dat bestand ook altijd oftewel een SVG-bestand zit, want dat is natuurlijk één ding, oftewel een ander vectorfile, bijvoorbeeld een DXF-bestand. Ik denk DXF, ik ga het even kijken, ik ga het opslaan. Het is een zip-bestand wat we downloaden, het ingepakt bestand, zeg maar, van 7-zip overigens heet dat. Maar je kunt daar ook WinRAR voor gebruiken.
of andere unzippers. Ik heb hem gedownload naar mijn bureau. Even kijken. Hier staat hij. En als ik hem nu open, dan zit daar dus in een DXF-bestand, zoals ik al zei. Deze hier. En dat DXF-bestand, dat haal ik eruit. En dat ga ik straks gebruiken. Ik ben zo bij je terug, want we gaan naar Lightburn. Goed, ik heb Lightburn geopend en wat ik nu doe, dit is een object waarbij de acrylplaat liggend moet zijn. De acrylplaat is 15 bij 20, dus we gaan een vierkant maken, maar in dit geval niet 15 bij 20. En dat zal ik even uitleggen waarom niet. Namelijk, we moeten aan de onderkant die uitsparing maken, zodat die in die 7 centimeter valt. En die uitsparing die is ongeveer 2 centimeter diep, dus ze gaat 2 centimeter van de plaat af. Dus ik maak een rechthoek. Die rechthoek selecteer ik en dat maak ik vervolgens maak ik daar een toolpad van, een T1, zodat die niet gelaserd wordt. Dan ga ik bij de breedte en de hoogte invoeren dat die een breedte heeft van 200. Want dat is de maat van de acrylplaat. En een hoogte heeft van, in dit geval 130. Normaal is het 150, maar die 2 centimeter moeten eraf. Ik ga die plaat ook gelijk in het midden plaatsen. En dat is bij mijn laser 200. Positie 200 op X en 215 bij de Y. En dan staat die in het midden van mijn werkveld. Dan wil ik ook de hoekjes afronden van de plaat. Nou is dat niet belangrijk om dat in dat toolpad te doen, maar om vast te stellen of straks de afbeelding op de goede plek staat, doe ik dat toch even. Daarvoor moet je dus de toolpad, die rechthoek, selecteren. Dat doe je met de pijl hierboven, dan staan die blokjes eromheen. En dan zit hieronder een knop met een halve ronding. En daar kun je de radius ook nog van instellen. Die radius staat op 10. Als ik die aanklik en ik klik op de hoekjes, dan zie je dat die hoekjes gaat afronden. Nogmaals, dit heeft geen betekenis, want die toolpad wordt niet gelaserd. Maar hier aan de hand van dit kan ik zo meteen zien of mijn afbeelding op de goede plek komt te staan. Wat ik nu ga doen, nu ga ik dat DXF-bestand importeren. Dus ik ga naar importeren, dat is de vierde knop van links bovenin naast de opslaanknop. En dan ga ik op zoek naar dat DXF-bestand en dat is deze hier. Goed zo, die is vrij groot nu. Ik zet hem er even naast, want ik wil hem kleiner hebben en ik wil die tekst hieronder vanaf hebben. Zie je die tekst daar zo? Dus wat doe ik? Ik ga hem ungroepen. Dan ga ik die tekst selecteren. En die delete ik. Daarna selecteer ik hem weer helemaal opnieuw. En groepeer ik hem weer. Dat doe ik met die poppetjes daarbovenin. Dan kan ik de afbeelding naar het centrum halen. Maar hij is te groot. Dat zien we gelijk. Nou was het 200 breed. Ik ga hem niet helemaal de exacte breedte. Ik ga hem 195 maken. Dus ik ga de breedte van deze afbeelding op 195. Ik lok hem wel, want anders is hij uit proportie. En dat wil ik niet. Dus ik zet hem op 195. Nu is hij een maat waarbij hij keurig netjes in deze toolpad past. Ook hiervan moet ik hem even op de goede plek zetten. Weer 200, 215. En wat belangrijk is, hier aan de rechterzijde, als ik bij snijden lagen kijk, hij moet op lijn staan. En ik geef hem de waardes mee, maar nogmaals, dit verschilt dus met elke laser, zeker ook gezien de power en de snelheid. Ik geef hem voor mijn 15 watt, dat is ongeveer 4 watt uitgangslaser, 1500 mm per minuut mee en 50% power. Verder niks. Hij gaat er maar één keer overheen, allemaal niks, geen bijzondere dingen. En daarmee sla ik hem op. En dan kan ik hem vervolgens gaan opslaan als een bestand om straks met de laser te gaan gebruiken. Nou, we gaan kijken welk materiaal we gebruiken om als een soortement van drager te dienen. Dat is een metalen plaat met grijze verf. Dat gaan we nu zien en daarna ga ik de acrylplaten op maat maken. Ik zei al, we gaan de methode gebruiken waarop we een ijzeren plaat met grijze spray primer
inspuiten. Dat heb ik hier in het midden gedaan. Dat is ongeveer de maat die ik nodig heb om de acrylplaat te laseren. Let goed op dat je dit eerst goed laat drogen. Heel belangrijk. Dit gaat namelijk effect hebben op je afdruk straks. Deze ligt nu te drogen. We gaan ons bezighouden met het voorbewerken van het acryl. Hier hebben we zo'n acrylplaat. Dat acryl wordt geleverd met een beschermfolie aan de bovenzijde en een beschermfolie aan de onderzijde. En dat is prettig, want dat laten we zitten. Acryl heeft namelijk sterk de neiging dat als je het gaat zagen, dat het dan gaat splinteren. En dat betekent dat het minder mooi wordt. Om dat verder nog tegen te gaan, heb ik het geheel met blauwe schildersteep geplakt. En op dat blauwe schildersteep heb ik uitgetekend wat er af moet en niet af moet. En zo zie je hier bijvoorbeeld dat dit die uitsparing is die in die LED-basis gaat. Dit moet er dus af, dat moet er dus af. En ik ga afronden, vandaar dat de hoekjes ook ingetaped zijn. Ik ga dit doen met een lintzaag. Ik ga dit verder niet laten zien. Maar ik ga het met een lintzaag doen. En dan ben ik zometeen bij je terug als dit plaatje klaar is. Nou, het zagen is gebeurd. Ik heb ook even met een schuurmachine de randjes schoongemaakt. Met name ook bij die ronde hoekjes. Het zal nooit zo perfect zijn bij mij als dat een ander dat kan. Ik ben niet zo'n verschrikkelijk pietje precies. Maar het ziet er redelijk uit. Wat we nu gaan doen. We gaan de tape afhalen van die acrylplaat. Zowel voor als achter. En ook de beschermfolie. Pas daarbij op. Dat je geen vlekken maakt op het acryl. Dat ziet er straks namelijk niet uit en is heel moeilijk schoon te krijgen. Dus wat ik ga doen, ik ga handschoentjes aandoen. En met die handschoentjes ga ik uiteindelijk die tape verwijderen. Nou, de schone acrylplaat op de metalen plaat leggen die grijs geschilderd is. Op het gedeelte natuurlijk wat grijs geschilderd is. Focussen en uitlijnen. En dan kunnen we gaan laseren. En ik laser dit dus in lijnmodus met een 1500 mm per minuut en met 50% power. We gaan het eindresultaat zien. Ik hoop dat het goed is, want heel soms gaat er ook wel eens een keer fout. Maar goed, we moeten positief denken, dus we gaan ervan uit dat het goed wordt. We gaan het resultaat zo meteen zien. Hier zien we het laserproces. Eigenlijk zie je niet veel, al kun je aan de linkerkant de schaduw al zien van wat hij aan het laseren is. Dat ziet er eigenlijk best aardig uit. Ik ben benieuwd straks. Ik hoop u ook. Zo, de gelezerde acrylplaat is klaar. Ik ga hem van het bed halen. En als we goed kijken, dan zien we dat die afdruk erop staat. Aan de rechterkant is hij niet helemaal goed geworden. Ik ben een beetje bang dat ik daar te weinig verf op de metalen plaat had. Ik ga dit plaatsen in de LED-basis. Donkere plekken in het huis opzoeken, lampjes aandoen en dan ga ik u het eindresultaat laten zien. Zo, dit is het eindresultaat. Je ziet dat de rechterkant iets minder goed gelukt is. Waarschijnlijk door te weinig verf op de ijzeren plaat. Je ziet ook dat er een soort van lijn bovenop zit, maar die lijn zit er niet werkelijk. Dat zijn de tegels die erachter zitten. Ik film dit even in de badkamer, om de simpele reden dat het hier wat donkerder is. Er zit een knop op die LED-basis en daarmee kan ik de kleuren veranderen. Zie je dat? Je kunt hem ook zo instellen dat hij zelf van kleuren verandert. Dat is allemaal mogelijk. En dat is het leuke van deze LED-basis. Dus let dus niet op die dingen op de achterzijde. Want dat is, zeg maar, zoals die streep die erboven zit. Dat is namelijk simpelweg de schaduw op de tegels op de achterzijde ervan. Ik hoop dat je het leuk vond. En plezier heb gehad met deze video en dat je er iets van geleerd hebt. Ik in elk geval weer wel, want ik moet zorgen dat er dus meer verf op de plaats zit. Maar zo leer je elke dag. En dat doen we waarschijnlijk allemaal. Hartelijk dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Daag.